Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute. Hier bij het Hair Science Instituut proberen ze natuurlijk zoveel mogelijk patiënten te helpen. Maar soms zijn ze gewoon eerlijk en zeggen van, we kunnen je niet helpen. Bijvoorbeeld omdat de patiënt echt absolute wonderen verwacht en ze hier zeggen, we kunnen een hoop voor je doen, maar niet alles. Over die discussie gaan we het hebben in deze aflevering. Wat kan wel en wat kan niet? Welke patiënt kan hier wel goed geholpen worden en welke niet? We maken bijvoorbeeld kennis met een man met kaalheid en bijvoorbeeld Ingrid, interessant ook, aan de wenkbrauwen geholpen. Maar dat kan ook. Maar eerst spreekt Charles met medisch directeur Koen Go. Jullie willen natuurlijk graag patiënten hebben, en zoveel mogelijk natuurlijk. Ik kan me ook voorstellen dat er patiënten zijn die zich hier aanmelden of zeggen, ik wil informatie waarvan jullie zeggen, het is voor jou niet geschikt. Komt dat voor? In principe kijken we naar de persoon zelf. Dat is het allerbelangrijkste. Met de techniek kan je heel veel, maar uiteraard is het verwachtingspatroon één van de belangrijkste pijlers waar je dus een advies op geeft. De les is dus beloof niet te veel. Exact, Ja. exact. Alle technieken, alle medische technieken, of het nou in het ziekenhuis is of onze techniek, heeft zijn beperkingen. En het is veel belangrijker iemand te wijzen op de beperkingen dan op de mogelijkheden. Je zegt beperkingen, noem er eens één. Wat is een beperking? Bijvoorbeeld iemand die echt zo kaal is als een biljartbal. Die heeft nog zo'n klein stukje als donengebied. En die wil een volle dos met haar. Ja, jij zit ook te schudden. Oh, is dat wel mogelijk? Is het niet mogelijk? Jonge mensen bijvoorbeeld. Je moet ze soms ook beschermen tegen zichzelf. Hè? En dus eigenlijk jonge mensen van 18 jaar. Ja, ik word zo geplaagd omdat ik van die hele diepe inhammen heb. Die kan je nou wel opvullen. Maar over 20, 30, 40 jaar heb je hier 2 plukjes. Hier 1 en hier 1. Je ziet er al als een duivel. Hè? Want als het al vroeg begint, dan heb je toch een probleem. Maar het gaat dus om nu, maar het gaat dus ook, wat jullie betreft, van hoe ziet het er over 20 jaar uit? Ja, dat klopt. Het uitgangspunt van een haartransplantatie is, hoe maak ik het zo natuurlijk mogelijk? En niet alleen nu, inderdaad, maar ook over 10, 20 jaar. Het heeft niks te maken met de dichtheid, maar meer om met het verwachtingspatroon. Ik wil nog iets vragen over het dun haar, wat je vaak bij vrouwen ziet. Dus niet weinig gaan we van die hele flinterdunne haartjes. Ik kan me voorstellen dat voor de behandeling in de kliniek hier, dat gewoon lastige werk is. Dus het van die hele vlieberhaartjes zijn. Je kan dat gebruiken, maar meestal kijken we naar het donorgebied. Soms is het alleen heel dun boven, maar is het donorgebied nog uitstekend. Dan kun je eens eigenlijk kijken van wat je daarmee kan gaan doen. Of alleen de voorzijde, of alleen de inhammen, of waar dan ook. Maar is dat lastiger, die hele dunne haartjes? Nou ja, het is wel lastiger inderdaad, maar het effect is natuurlijker. Dus het maakt soms ook wel mooier. Van de 10 patiënten die bij ons komen, ik denk dat wij de 4 tot 5 adviseren om het niet te doen. Oké, want? Ja. 1 is verwachtingspatroon, 2 is het gebied, of de dun haar, of het is een progressieve haarziekte, of het is tijdelijk. Hè. Dus eigenlijk wij fungeren ook als haarpolykliniek. Hè. Mensen met haarproblemen, die komen dus bij ons ook om advies. Ook Stefan Kerkhofs kwam bij Koen voor advies. We blikken even terug. Stefan is hier voor de 2e keer. De eerste keer hebben we de voorzijde gedaan. Dan kunnen we dus eigenlijk ook de voorfoto's goed bekijken. En dan kun je kijken wat het verschil is. Het is een heel mooi resultaat geworden. Hij wil het nu alleen opvullen. Meer aan de achterzijde, aan de kruin. Niet iedereen hoeft geheel kaal worden geschoren. Dat kan een wens zijn van de cliënt. Maar het kan ook zo zijn dat wij niet zoveel grafts nodig hebben, waardoor het niet noodzakelijk is om geheel te worden geschoren. Ook een andere reden is dat iemand zoveel littekens heeft aan de achterzijde dat het gewoon niet wenselijk is dat het aan de achterzijde volledig wordt geschoren. En ja, hij heeft littekens van vorige behandelingen. Niet die van ons, maar echt van de oude methode van de strip. Want als ik zo met vrienden praat, is dat voor heel veel mensen toch een drempel om die periode heel kaal te moeten rondlopen. Want je krijgt altijd heel veel vragen. Ja, dan heb je natuurlijk niet altijd zo heel veel zin in om die details te gaan vertellen dat je eigenlijk een mislukte haartransplantatie hebt gehad. Als ik ergens een klok kon terugdraaien.
Als iemand littekens heeft van eerdere behandelingen, betekent dat het donorgebied kleiner is dan normaal. Ten tweede is het zo dat dus eigenlijk de structuur van het haarwortelzakje rondom zo'n litteken al reeds veranderd is. Waardoor je eigenlijk moeilijker de grafts kan extraheren rondom het donorgebied. Nou Stefan, alles is nu eruit gehaald. Je ziet dus eigenlijk dat ondanks het feit dat het niet geschoren is, dat we toch een redelijk aantal eruit kunnen halen. Nadat de grafts zijn verwijderd, is het tijd om de gaatjes te maken waarin ze teruggeplaatst worden. Het is een aantal jaren geleden geweest. Merk je wat verschillen? De manier van verdoven is al zwaar veranderd. En veel prettiger dan het zoveel jaar geleden was. Ik zag er een beetje tegenop, alleen voor de verdoving. En de nieuwe techniek die je nu gebruikt, is 10 keer aangenamer. Het is eigenlijk tot nu toe een piece of cake geweest. Als alle gaatjes zijn gemaakt, worden de grafts nauwkeurig teruggeplaatst. Nou, hoe gaat het? Ja, gaat goed. Ja? Absoluut. Ja. Heb je pijn? Nee, helemaal niet. Ik moet zeggen, dat is me reuze goed meegevallen. Ja. Totaal geen last gehad. Helemaal niet. Ja, ik ben blij om dat te horen. Ja. We zijn bijna klaar Oké. met de behandeling. En daarna worden nog foto's gemaakt. En dan krijg je de instructies. Super. Ja, dus. En dan zien we elkaar volgende week voor de controle. Oké. Ja? Dat gaan we doen. Oké. Dankjewel. Tot ziens, hè? Tot ziens. De verschillen in haartransplantatietechnieken worden toegelicht door algemeen directeur Jos Dome. Het hebben van succes, lijkt me, Jos, is ook gevaarlijk. Want er zijn vast concurrenten die zeggen, wat jullie daar doen in jullie klinieken, allemaal prachtig, maar dat kunnen wij ook. Dat gebeurt vast. Het is heel moeilijk voor de leek om het verschil te zien tussen onze behandelingen en die van de concurrent. Zeker als de concurrent zegt, wij doen hetzelfde. Het ziet er op televisie ogenschijnlijk hetzelfde uit. Maar de materialen zijn wezenlijk anders. Het verschil tussen 1/10 of 2/10 millimeter dikker of dunner in tissue, dat zie je dus niet op de televisie. Laat staan dat er gesproken wordt over het medium, dat een essentieel onderdeel is van de haarstamceltransplantatie. Waarin je het bewaart, zeg maar. Als je... Absoluut, absoluut. Kijk, andere klinieken, zeker in de Benelux, hebben al lang gezien dat wij natuurlijk een grote speler zijn en dat wij steeds meer klanten binnentrekken. Nou, in het begin was het zo dat die techniek nog eigenlijk aangevochten kon worden van hij moet zich nog bewijzen. Maar dat stadium hebben wij al lang natuurlijk gehad. Ja, mensen worden natuurlijk geconfronteerd, andere klinieken worden geconfronteerd met het feit dat wij natuurlijk best wel goed bezig zijn. Ja, en dan is het natuurlijk veel makkelijker om te zeggen, dat doen wij ook. Maar de leek ziet het niet. Pas wanneer het te laat is. Je noemt het medium, dat is dus de vloeistof waarin je het materiaal wat je hier weghaalt conserveert, hè, totdat je terug... Maar doen ze in principe hetzelfde of is het toch net iets anders? Kun je dat uitleggen? Ze doen wel degelijk wat anders. Ze werken met bredere diameters naald. Daarom heet het ook eigenlijk de follicle unit extractie. Het woord zegt het al, de hele follicle wordt eruit geboord. Het hele haar met haarzakje en alles erop. Precies, is ook een hele mooie methode, maar het is een vorm van haarverplaatsing. Je haalt het eruit met microboor aan de achterzijde en je plant het aan de voorzijde weer in. Het resultaat is er aan de voorzijde. Maar er moet wel bij verteld worden dat je die haar aan de achterzijde gaat missen. En dat dit type behandeling toch ook gelimiteerd is. Je kan er niet meer dan 2 of 3 doen, anders wordt de achterzijde natuurlijk veel te dun. En dat wordt er niet bij verteld. Het is geen kwestie van het verplaatsen van haar, ja ook, maar ook in jullie geval het vermeerderen van het haar. Wij zijn de enige. Hair Science Institute is de enige die de vorm, of die haarstamceltransplantatie toepast. En dat is ook de reden waarom wij Nederlandse, Europese en sinds kort Amerikaanse patenten hebben. Even heel simpel, ze kunnen jullie dus niet nadoen. Dat mag niet. Niet met de techniek. Onmogelijk. Wat vindt hoogleraar dermatologie professor Dr. Neumann van de markt rondom haartransplantatie? Er is natuurlijk veel meer aanbod aan behandelingen, smeerseltjes, wat dan niet. Wat zegt u over die markt van bestrijden van kaalheid? De gehele medische wereld, in de meest brede zin des woords, bestaat voor een deel uit huistuin- en keukenmiddeltjes, misschien zelfs daarvoor kwakzalverij. En dan bestaan er uit behandelingen, die kunnen met middeltjes zijn, met watertjes, met van alles zijn waar mensen in geloven. Maar uiteindelijk waar het in deze wereld om gaat, en dat is ook wat de overheid en de betaalde zorg van ons vereist dat we dat ook zo doen, is dat wij bewijzen dat een bepaalde behandeling effectief is.
En daar is echt wetenschappelijk onderzoek voor nodig. En in dit geval is dat wetenschappelijk onderzoek ook verricht. En wat je bij zo'n behandeling moet doen, is dat je wetenschappelijk aantoont dat wat je oogst, dat dat uitgroeit. En datgene wat je claimt dat weer teruggroeit, dat het ook daadwerkelijk weer teruggroeit. En dat is wetenschappelijk onderzocht en dat is gepubliceerd in vooraanstaande medische tijdschriften. En dat is de manier waarop je dit soort dingen moet doen. Na de break zien we Stefan, die terug is voor een laatste behandeling. Voor de break zagen we Stefan Kerkhoffs. Vandaag is hij terug in de kliniek in Maastricht voor een laatste haarstamceltransplantatie. Voilà, mag daar even plaatsnemen. Dankjewel. We gaan wat spulletjes klaarzetten en dan gaan we zo meteen beginnen. Dat is goed. Oké. Je merkte toch weer dat het toch wel weer wat dunner werd. En toen had ik toch zoiets van, ik kan dit nog blijven uitstellen, maar dan wordt het alleen maar erger. Dus de 5 begint stilletjes te komen, het vooruitzicht. En ik dacht van, op 50ste dan moet het toch nog even piekfijn eruit zien. Dus, Om maximale dichtheid te kunnen bereiken en ook weer een goede hoeveelheid grafts te kunnen verkrijgen, gaan toch alle haren weer kort vandaag. Ja. Het litteken dat Stefan elders aan een andersoortige haartransplantatie heeft overgehouden, wordt nu zichtbaar. Vandaar dat er wat haren blijven staan. 1 voor 1 worden de grafts uit het donorgebied verwijderd en in een speciaal medium gelegd. Ja, geweldig. Ik ga aftekenen en dan ga je gaas maken. In dit gebied, zo, hier en hier. Dus eigenlijk dat daar gewoon dunner begint te worden. Want daar heeft natuurlijk haren gezeten wat je vroeger nog had. En dat is nu allemaal eigenlijk uitgevallen. Nou, bij Stefan is het zo dat we dus eigenlijk niet de haarlijn naar voren brengen. Maar dat we gewoon dus de bestaande voorzijde wat voller maken. Zodat hij er niet echt meer doorheen kan kijken. Nauwkeurig plaatsen de technicians de haartjes terug in het te behandelen gebied. Ik mag even de spiegel zelf vasthouden. Oké. Wat vind je ervan? Komt goed, hè? Ja. Cliënten komen naar het Hair Science Institute voor hoofdhaarproblemen. Maar er is ook veel vraag naar behandelingen van gezichtsbeharing, zoals baard of wenkbrauwen. Ik kom vandaag voor een wenkbrauwtransplantatie. Ik heb al een tijdje geen wenkbrauwen en ik moet ze altijd tekenen. Dat wordt langzaamaan een beetje vervelend. Dus ik heb besloten om een wenkbrauwtransplantatie te laten doen. We gaan het wel straks, maar dat... Arts Christel begint met een uitleg over hoe ze de wenkbrauwen straks gaat tekenen. Als ik bezig ben, vind ik het echt een hele scherpe. Maar voor het zover is, wordt er een stukje van het donorgebied kort geschoren, zodat de arts de haartjes makkelijk kan oogsten. Voelt heel raar. Je mist wat volume, maar het is absoluut niet zichtbaar hoor. Nou, dan mag je ook hierbij komen liggen. Je hoofd hierin. Komt het eerste prikje. Als de verdoving is ingewerkt, kan het oogsten van de grafts beginnen. Wil je dat zo houden of zeg je van nou, ik wil ze ietsje dichter naar elkaar toe? Doe maar gewoon volgens de regels. Omdat ik die mooier vind of ik wil die aanpassen op die mooier? Nee, deze kant vind ik Mooi. persoonlijk. Ja. Ik ook. Goed zo. Zijn we het daarover eens? Ja. Nauwkeurig wordt samen met de cliënt de vorm van de wenkbrauwen bepaald. Ja, nu zijn ze gelijk hè? Ja. Wanneer de plaatselijke verdoving is ingewerkt, worden de grafts zorgvuldig teruggeplaatst. Ik heb een gebogen naald waarmee ik een soort schacht maak. Heel plat eigenlijk, zo plat mogelijk.
Ik maak het gaatje en mijn collega die hier naast me zit, die doet de graft erin. Oké. Dus 1 door 1. En als je iets voelt, dan zeggen. Hè? Ja. Geven. Ja. Dan zijn ze weer gelijk. Ja. Ik vind het echt ongelooflijk. Nou. Ja, super blij. Oké. Ja. Ondertussen praat Charles met algemeen directeur Jos Dome over de toenemende vraag naar hulp bij problemen met gezichtsbeharing. Je hebt het steeds over vestigingen van jullie in het buitenland. Omgekeerd denk ik dat er vast ook wel buitenlanders naar Nederland bijvoorbeeld komen om hier een van jullie klinieken te bezoeken. Met name de kliniek in Amsterdam heeft daar natuurlijk het meest profijt van. Het ligt vlak bij Schiphol, dus we hebben ook een eigen shuttle service tussen Schiphol en onze kliniek al daar. Klinieken met name uit Canada en Verenigde Staten weten ons te vinden. Dat heeft te maken met allerlei webforums die over onze techniek spreken. We zijn er niet actief wervend bezig in die landen. Mensen uit het Midden-Oosten weten ons al lang te vinden. Daar is met name het snorgebeuren en het baardgebeuren heel erg actueel. Snor- en baardgebeuren, zeg je, Jos? Ja, absoluut. Wat wij kunnen doen, wij kunnen eigenlijk alles restaureren. Of het nou de wenkbrauwen zijn, de snorstreep of de baardstreek. Kunnen we met eigen lichaamshaar verder restaureren, optimaliseren. Haren staan nog altijd... kijk vroeger naar de Bijbel. Toen Samson geen haren meer had, verloor hij al de kracht. Bij een man heeft dat met ego te maken, zelfvertrouwen. Wat wij verkopen is in feite zelfvertrouwen. En dat is cultuur onafhankelijk. Daniek is in de kliniek in Maastricht voor een haarstamceltransplantatie. Daniek heeft het syndroom van Möbius. Daardoor worden de spieren in zijn gezicht niet of nauwelijks aangestuurd. Hiervoor heeft hij meerdere operaties ondergaan die hun sporen in de vorm van permanente littekens hebben nagelaten op zijn hoofdhuid. Vandaag hoopt hij voor goed afscheid van deze littekens te nemen. Gedurende de behandeling ontspant Daniek door naar een spannende speelfilm te kijken. Ja. Nou, dat is het. Je mag niks anders voelen dan dat. Nou, dat gaat hartstikke goed. Als je even wil pauzeren, geef het gewoon aan. Dat is geen probleem. Dit is de stick-and-place methode. Dat gebruiken we bij littekens, mensen met brandwonden. En doordat we, normaal gesproken prikken we gaatjes. En dit is net even iets fijner. Hierbij wordt ook geen huid weggehaald. Normaal maken we met de naald van 0,5 mm kleine gaatjes. En dat hoeven we hierbij niet te doen. Dus de huid blijft gewoon intact en het kan heel snel weer gaan genezen. Super gedaan, jongen. Echt hartstikke knap. Kom maar rustig overeind. Ja. Vandaag is Ingrid terug voor een nakontrole. Op september 2014 hebben we de wenkbrauw getransplanteerd. Ja. En je bent nu hier om het te laten zien. Wat vind je ervan? Ja, ik ben trots. Ja? Ja, ik ben heel tevreden. Ja, absoluut. Het is een hele verandering voor je gezicht. Ja, toch ook wel voor je omgeving. Die reageren toch wel heel positief. Ja? Wat zeggen ze tegen je, Ingrid? Ja, ze zeggen van, ik zie iets aan je, wat is er gebeurd? En en dan begin je te vertellen en dan hebben ze zoiets van, ja, kan dat dan? Want het is voor heel veel mensen toch nog heel onbekend dat kan. Wist jouw omgeving dat jij geen wenkbrauwen had? Ja, de mensen die heel dichtbij mij staan, die wisten dat wel. En ook wel dat het toch wel ook voor mij een probleem vaak was. Je voelt je toch ongemakkelijk, zeker als je gaat zwemmen, wordt er toch een beetje vreemd naar je gekeken. En ja, goed, mensen die het dus in je naaste omgeving, die hebben het, die weten het en die kennen het probleem dan ook wel. Ja. Want volgens mij realiseren mensen zich niet, die gewoon wenkbrauwen hebben, dat heeft iedereen,
Als je ze niet hebt, dat het ontzettend opvalt. Ja, dat het klopt. bepaalt je gezicht bijna. Ja, het is heel bepalend voor je uiterlijk. Op het moment dat je ze niet hebt, ziet het er eigenlijk wel bijna uit alsof je ziek bent. Ja. Ja, toen je dat nog niet had en nog hier kaal was, stond je elke ochtend dat helemaal te tekenen. Ja, het was een heel gedoe iedere ochtend. Daar word je vast heel handig in. Maar... Ja, inmiddels zijn er ook wel van die schabloontjes die je er overheen kunnen leggen. Maar ja, dat wil ik niet. Ik denk toch echt gewoon met de potlood. Zullen we even naar de foto's kijken? Dat is goed. Ja, dat was voor, hè? Ja. Ja, echt een enorm verschil. Ja. Het is gek om dat terug te zien, denk ik. Ja, heel vreemd. Ja. Je weet natuurlijk hoe het eruit zag. Ja, precies. En nu zie je ook hoe eng dat het eruit ziet op het moment dat het er niet staat. Daar zie je een foto kort na de operatie. Ja, dit is eigenlijk op de dag zelf. Hé, maar ik zeg maar even simpel, ze prutsen in je gezicht. Ja. Je zegt het maar eng, maar het doet pijn. Nee. Er wordt toch in je geprikt, hè? Moet gewoon eerlijk zijn. Ja, nee, je voelt er eigenlijk helemaal niks van. Ja, dit was na 1,5 maand. Ja, dus toen zag je ook eigenlijk al... Merk je dat de structuur van de haren een beetje verandert? Ja, ze worden iets makkelijker. Ze gaan iets meer ook in model liggen. Ik probeer natuurlijk nu ook steeds toch een beetje in model te kammen met een gel om het op het blad te houden. Maar je merkt dat de haren iets makkelijker worden ook op den duur. In het begin, dat zie je ook op die foto, staan ze nog een beetje kriskras. En dat gaat langzaam gaan ze in het gelid, zeg maar. Ja, je weet er aardig je weg mee te vinden, zo te zien. Ja. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute.